Dit is het verhaal van een stad en haar rivier. Het water vond een stad. Samen arbeiden en speelden ze. Ze werden samen rijk. En toen het water oud en krachteloos was geworden, werd het door de stad begraven. Ze wilde het verhaal van het water niet meer horen. Maar het verhaal bleef fluisteren, ondergronds. Hoe komt de stad aan de rivier? Het water droeg graan. Het water droeg wijn. Het water maakte moerassen. De drabbige bescherming van burchten. Waar boten op de Zenne voeren, werd een stad geboren. Er was de stadsvrijheid binnen de wallen. De eerste omheining om het stinkende moeras heen, waar alles begon. Maar die wallen slingerden ook langs de heuvels eromheen. De stad was laag en hoog, droog en vochtig, hard en wak. En de wal omvatte alles. De wal was de duidelijkheid tussen stad en land. Er was de macht der geslachten in hun hoekige stenen. Er was de stem van de kerk en haar sombere torens. En er was de weg, de oeroude steenweg van het pralende Brugge naar het bisschoppelijke Keulen. Aan die weg lag Bruxella, beschermde zijn sprong over de Zenne, at van de weg tussen Vlaanderen en Rijnland, het leefde van de weg over het water. Brussel is niet harmonie, is niet overzicht, is niet de naadloze eenheid. Er is een bovenstad en een benedenstad. Van oudsher zien die twee er anders uit, doen andere mensen andere dingen in andere huizen, andere straten. Hoog troonde de hertog, hoog woonden heren en vrouwen van het betere volk, en dat is grotendeels nog zo. Daar huist Brussels niet geringe reputatie van luxe en zwier. Daar wordt geflaneerd en gretig gekeken. En op de helling verrijst de hoofdstad. Imponeren torens en koepels door hun Brabantse pracht. Het lage Brussel, met zijn verrassende net van straten en stegen, dat Brussel is teruggedrongen tot helemaal beneden. Maar hier, hier beneden, huisden het stadsbestuur en de proletariër. Een 19e-eeuws reiziger uit Oostenrijk-Hongarije. Ze worden steeds zeldzamer, die rare en kleine huisjes die met hun eigen trapgeveltjes hun schoorstenen verbergen. In dit labyrint van kromme, enge en vuile straatjes woelt de wandelaar bij elke stap het stof van hun grauwe ouderdom op. Vooruitgang rukte op, maar beneden en bovenstad bleven. Waar het woud het water raakte, werd Brussel geboren. Waar de houten schuitjes niet meer in het slijk vastliepen, maar met hun waar van Le Roman Pays de Brabant, van de machtige abdij van Nijvel naar Keulen dreven, daar was de plek. Waar Heirweg over Zenne ging, in het moeras, kwam de Burcht, de voorste vesting van het Heilige Roomse Rijk.
Bij de burcht kwamen de stulpen en werd de stad. Alles is de stad. Toch is ze begrensd. De stad is het andere universum, het nieuwe, het vrije. Buiten is het horige, het slaafse. Vrij is pas het vrije binnen de veilige wallen. De burger is geen buitenman. Wie vrij is, is van binnen de poorten. Wie vogelvrij is of besmet, wordt verbannen en verkommerd buiten de poort. Binnen de wal wil de ketters vrij beminnen, vrij denken, vrij preken, God eren volgens eigenzinnige inzichten. Buiten schuilden de kloosters onder de zuilen van het Soniewoud en schreef Rusbroek zijn vervoering neer in vertrouwd Brabants. Door haar kerken, op haar hoogten en laagten, in haar rijken en armen, is de stad stad. Nog geen eeuw oud was Brussel toen hertog Balderik vanuit het moeras naar de Koudenberg trok. Daar zouden ze heersen, hertogen en landvoogden, in hun kastelen en paleizen. Eerst was er de burchtkapel in het moeras toegewijd aan Sint Gorik, wat drager van vreugde betekent. Maar de eerste echte kerk van Brussel, de hoofdkerk, was Sint Michiel op den Berg. Daarheen had Balderik het gebeente van Goedele gebracht. 250 jaar, vele bouwmeesters lang, is zwetend gemetseld en gehouwen tot in de 15e eeuw de twee stompe torens er stonden. In de kathedraal heersen de kanunniken. Door de stad dwalende herinneringen. Verhalen van verzet tegen soldeniers van vreemde graven. Het ware verhaal van Everaard Serklaas, die de bezetting van Brussel door graaf Lodewijk van Vlaanderen doorbrak en die ons zijn hand reikt, betrouwbaar als brons, vanuit zijn nooit vergeten graf. Serklaas joeg graaf en leger weg, schonk Brussel vrijheid terug. Jaren later wordt Serklaas door een jaloerse edelman en zijn trawanten dodelijk verwond. Maar hij leeft in zijn legende. En Brussel bloeit. Het wordt een gezellige stad, een rijke stad. Middeleeuws van ordelijk, met schooiers en deernen, herbergen en tavernen, vette patriciërs, zeven geslachten rijk, ernstige ambachtslieden, drinkgrage kerels, zoals de ververs en volders langs de Zenne, met boer Kozen, dat mooie Brabantse woord voor groenteboer, op de Warmoesberg, met een hertog als een jonge god. Die Brussel eerde en minde boven alle steden die hij kende. Hertog Jan Primus, de feestende minnaar van vrouwen en toernooien, van verzen en goed bier. Van bier werd sinds mensenheugenis gebrouwen en gulzig gedronken in Brussel. Klein bier of dubbel, al dan niet gegist met Schaarbeekse krieken. Wijn is er voor de rijken, misschien. Hier kende men de prijzen goed. Hier kwam men van verre naartoe om Bordelese en Bourgondische wijn uit het zuiden en wijn van de Rijn uit het oosten. Bruxelles, adieu, où les bains sont jolis, les étuves, les fillettes plaisantes, belles chambres, vin de Rhin, molly. Zo denkt Eustache Descamps terug aan Brussels vrolijkheid. Brussels rijkdom vloeit voort uit twee bronnen. De geldwissel en het laken. Het beste, het fijnste laken van Europa. Duurder dan Byzantijns fluweel. Heel dat Europa kende de schilderijen van Rogier van der Weijden, kende de wellustig mooie wandtapijten, aanbad het heldere mirakel der Brusselse retabels. Boven dat Brussel, boven de lage stad, bouwde meester Jan van Rusbroek de Spits,
Een geniaal gotisch hoogtepunt, maar al achterhaald door de nieuwe tijden voor hij eraan begon. In 1454 werd de mei op de toren gehesen. In Brussel, hoofdstad van de 17 provinciën, preken de ketters. Alva komt uit Spanje, de hertog van de bloedraad, wiens brandstapels altijd roken. Helschen duvel die tot Brussel zijt. Uw naam en de faam zij vermaledijd. Uw rijk verga zonder respijt, want heeft geduurd te lang een tijd. Op de kleine zavel, dat edele prieel, staan Egmond en Hoorne. In 1568 werden zij op last van Alva onthoofd. Vanuit de Hoogstraat bekeek Pieter Breugel zijn tijd, scherp en treurig. Hij zweeg en schilderde. De Nederlanden werden in twee stukken gebroken, Noord en Zuid. De Spanjaard bezette ons, maar hij bracht eindelijk rust. We schrijven 1695. Het is zomer. Ja, Brussel rust. Maar hoe lang nog? Louis XIV, de zonnekoning, verzengt met krijg en plundering de Spaanse Nederlanden. Beschiet die stad, gebiedt de zonnekoning. Het smeken van Brussels bestuurders mag niet baten. Op zaterdag 13 augustus, het schemert al, laat maarschalk Villeroy de eerste salvo's donderen. Tot maandagochtend regent het onophoudelijk vuur over Brussel. Duizenden armen, rijken, ouden, jongen, kinderen zonder ouders, ouders zonder kroost, rennen radeloos, stikkend, als toortsen soms, gillend door de instortende straten. De stad is niet meer herkenbaar. Is dit nog een stad? Brussel is het gruwelijke begin.
Wij kennen het vervolg. Guernica, Warschau, Dresden, Hiroshima. Russell hees zichzelf op uit de walmende puinen. In trotse bouwkoorts werd een nieuw, een mooier Brussel opgericht. In minder dan 5 jaar werd de Grote Markt weer opgebouwd. Nieuw, Brabant-zwierig, maar ook ouderwets. Alleen de kogel in de Sint-Niklaaskerk herinnert aan die Franse misdaad tegen mens en beschaving. De Spanjaard ging, de Oostenrijker kwam. Onze landvoogd werd Karel van Lorraine. Stijl had hij zeker, deze zware man. Hij was geleerd en minde de schone kunsten. Hij was goed lachs en praktisch. Karel van Lorraine wilde een andere stad. Blank, rechtlijnig, klassiek. Plaats was er, want het paleis van de hertogen van Brabant op de Koudenberg was jaren geleden tot op de grond toe afgebrand. Daar kwam het Koningsplein. Elk huis gelijk, symmetrisch, volgens de klare Franse stijl van de 18e eeuw. Het Koningsplein kwam boven op de oude stad. Het brak met die oude stad. In het verborgene onder het Koningsplein liggen nog steeds de resten van de oude bovenstad. De blije blanke gebouwen hierboven breken met het van ouds vertrouwde Brussel. Ondergronds en ongebruikt liggen hier nog eerbiedwaardige straten. De Isabella-straat, Ter Arken. Bernabé Guimard, de bouwmeester van het Koningsplein, liet op die middeleeuwse verwerpelijke Koudenberg bergen zand storten en stutten aanbrengen om de stralende gebouwen van de toekomst te funderen. Dat keizer Karel hier nog hof had gehouden, stoorde hem niet. Dat hertoginnen deze kapel hadden betreden om er vurig te bidden, dat was voor Guimard's beschaafde, bepruikte wereld van geen tel. Het moest verdwijnen onder het nieuwe, nivellerende Koningsplein, in één grote, klassieke beweging. Achter dat Koningsplein liet Karel zijn eigen droompaleis bouwen. Karel mocht pralen, het volk hield van hem. Het volk had het zelfs tamelijk goed. Een vroege industrialisatie kwam tot ontwikkeling. Zeep, aardewerk, kant en vooral prachtige karossen. Naast het Koningsplein ligt de Warande,
Heel oud was het al, dit woud binnen de wallen. Even lang was het de hertogelijke lusthof die grensde aan de Curia Brabantiae, het paleis der hertogen van Brabant. De Warande was een tussengebied. Geen formele tuin meer, nog geen wild woud. Er waren eendenkooien, er waren lanen en natuurlijk was er een doolhof. Philips de Goede had die nog laten aanleggen. Er was zelfs een stuk tuin dat een regelmatig patroon vertoonde rond een cirkelvormige vijver. Maar het was en bleef een stuk bos in de stad. Wij zouden daar nu van dromen. En het had niets gemeen met de voorbedachtheid en de volmaakte symmetrie van het ontwerp van de Oostenrijkse tuinarchitect Joachim Tziener. Meer dan 1000 bomen liet hij rooien om het bos aan zijn bedoelingen aan te passen. Meer dan 3000 nieuwe planten werden aangebracht. Hoogteverschillen van liefst 7 meter werden deze keer niet opgevuld, maar door vernuftige aanplanting van struiken en heesters voor het oog verdoezeld. Alles is de 18e eeuwse beheersing, overzicht, zin voor kalme schoonheid. Het is, zoals het Koningsplein, volkomen vreemd aan het oude Brussel. Dat ligt beneden. Dit hier is de bovenstad op haar best. Luxe, rust en lust. Hier staat de nimf te dromen van het water dat intussen uit Brussel is verdwenen. En overal in deze warande kijken marmeren hoofden de voorbijganger aan van op hun hoge, smalle arduinen voetstukken. Niets laat vermoeden dat de edelen hier hun windhonden de vrije loop lieten. Geen wilde jacht meer van christelijke vorsten. In deze oude Brusselse grond staat de verlichting in alle kalmte, maar overduidelijk gegrift. De plattegrond van dit park is volkomen bepaald door de passer, het symbool van de vrijmetselarij. Geen enkele stad toont zo onverbloemd in haar eigen lijf de filosofische belijdenis van het vrije denken, de ratio, het humanisme. Rond de warande en evenrechtlijnig, in het verlengde van haar lanen en dreven, of evenwijdig ermee, ligt een van de bevalligste buurten van Brussel. De Koningsstraat, waar vanouds en nu nog de grote bankiers wonen. De Hertogstraat, het parlement en het Koninklijk Paleis. Paleis en parlement liggen precies op de lengteas van Tziener's warande. Maar het parlement was er lang voor de koning. Het was al raad van Brabant toen aan de overkant enkel nog maar herenhuizen en hotels, het gerenommeerde Bellevue bijvoorbeeld, stonden. Pas Willem I zal er een echt paleis van maken en zal vanuit zijn Brusselse raam recht naar de Staten-Generaal van de weer verenigde Nederlanden kunnen kijken. Maar de Belgische leeuw is nog lang niet aan het brullen. We schrijven pas 1780. Brussel is voor het eerst ingrijpend van uiterlijk veranderd. Veel sterker dan na het Franse bombardement een kleine eeuw terug. Napoleon had Brussels vallen laten slopen. Brussel was geen hoofdstad der zuidelijke Nederlanden meer. Laat staan die der 17 provinciën. Het was de hoofdplaats van een Frans departementje, één tussen de velen. Toch bezocht Napoleon Brussel. Hij werd er koeltjes ontvangen. De Brusselaars hadden het niet op de Fransen, de gewone mensen toch niet. Het bombardement was tenslotte niet zo lang geleden. Maar de keizer aller Fransen was heel nederig. Hij verontschuldigde zijn land voor die misdaad en noemde het aussi inutile que barbare. In 1815 werden Noord en Zuid opnieuw verenigd. Niet uit eerbied voor ons groot verleden, maar uit berekening van koud glimlachende diplomaten. Willem I, een zeer bekwaam en uiterst koppig vorst, bracht het nieuwe land tot bloei en redde het armzalige, vertrapte Nederlands in onze gewesten van de uitroeiing. En hij verfraaide Brussel. Maar het volk is misnoegd. Liberalen en katholieken sluiten een monsterverbond van ontevredenheid. Willem wil onderwijs voor het volk. Blijf eraf, zeggen de priesters. Willem wil Nederlands in het gerecht. Dat is geen taal, dat is gebral, zeggen de rechters en de advocaten hooghartig. De economische crisis komt, er is honger en woede in de sloppen. De burgerij vreesde een hongeroproer en riep zelfs de Hollanders te hulp om de rellen neer te slaan. Ze wilden helemaal geen scheiding. De leiders waren hoofdzakelijk op de vlucht.
Het Brusselse straatvolk kreeg de hardste klappen, maar vocht hardnekkig terug. De prins van Oranje was onbegrijpelijk besluiteloos. Met geringe moeite had hij zijn troepen kunnen laten doorstoten tot op de Grote Markt om korte metten te maken met de rellen. Maar plots verlaat hij met zijn leger stiekem de stad. Voor ze het goed wisten, stonden de opstandelingen daar met een nieuwe staat, België. Ineens waren ze helden. En met veel steun van Frankrijk bleef België overeind. België kreeg ook een koning, Leopold. Een Duitse prins die in Engeland woonde. Brussel had geen hinder meer van zijn wallen en breidde zich uit. In grote vierkante stukken, een poging tot hoofdstedelijke allure. Pas onder Leopold II wordt Brussel echt hoofdstedelijk. Leopold was nog lang geen koning der Belgen. 25 jaar oud was hij, toen hij de Senaat aldus toesprak. Overal gaat de verfraaiing der steden gepaard met de groei van ieders welzijn. Overal zien we steden en hoofdsteden verbazend vooruitgaan. Ons rijke, kunstzinnige land mag niet achterblijven bij zijn buren. België ligt in het hart van Europa. De grote machten staan borg voor ons. Wij dienen die ligging en de grootmachten waardig te zijn. Ikzelf zou willen dat op ieder gebouw te lezen staat hoe vrij en welvarend wij wel leven. Daartoe, heren, moeten wij een beroep doen op kunstenaars, ingenieurs en architecten uit binnen- en buitenland. Aldus sprak de kroonprins. Maar Brussel was fraai, hoor. Wuft, mag je haast zeggen. Zelfs in de benedenstad. Keurig verzorgd waren die winkeltjes, met hun netjes gelapte raampjes en hun erkertjes. Echt deftig voor dames met welgevulde beursjes en gedegen heren in sombere kleren. Prachtig lagen er Marokijn en porselein. Daar waren boeken goud op snee, geurige zepen, Brussels kant dat lag uitgespreid over rozenhouten meubeltjes. Brussel zag er nog steeds Brabants uit en sprak de oude taal nog in krotten, kroegen en gezinnen. Toch kreeg Brussel steeds meer de Franse slag. Eerst in de bovenstad, daar praatten de hovelingen die taal al eeuwen, maar nu ook in de benedenstad. Dat was nieuw, want tot 1830 was het Brusselse volk zo Nederlands als het maar kon. Veel koppiger dan in andere steden in onze gewesten. Vrolijk Brussel stroomde vol Waalse ambtenaren en arbeiders. Het was Belgisch hoofdstad tenslotte. Maar de meeste Brusselaars praten een eeuw later nog altijd Brabants. Het oude Brussel brak en bouwde, het legde zijn ingewanden bloot en drapeerde er luxe overheen. Op de plaats van het Sint-Hubertusstraatje praat sinds 1847 de Galerie Royale Saint-Hubert. Vele Europese steden hadden zo'n galerij, maar die van Brussel was de eerste van die omvang en die pracht. Transparant en elegant, met haar glazen dak, gekleurde marmer, neorenaissance bogen, theaters, onuitputtelijke boekhandels, een schitterende overdekte straat, dwars door het vaak beregende Brussel. Hier zaten liberale katholieke communaars te kijken naar de meisjes en dames van betere stand.
Wormstekige krotten in verval. Bekropen door fluwelig mos, strekte hun kromme wanden langs de Zenne uit. Houten erkertjes hingen boven het doffe water. Overal staken overlopen naar beneden, waaruit het vuile water van de huizen sijpelde. De stroom kronkelde door die hoop woninkjes. Zijn armen strekten zich overal heen, tot in het hart van dat zwoegende leven. Klodders vet en gelige schuimvlokken kleefden tegen de spuideuren. Hete damp hing boven de fabriekjes en overal dreven trage slierten olie op het water. Het was de vuilnisgeul van alle fabrieken en huizen aan de waterkant. Hondenkrengen met gezwollen buik dreven tussen keukenafval. In de herfst steeg nevel op uit de modder en dreef in flarden door de straten. Daardoor scheen lantaarnlicht, roodachtig als betraande ogen. Het rook er vreemd, naar rubber, smeer en vochtig roet. Zo schreef Le Monnier. De Zenne was een moordenaar. In 1866 stierven 3500 mensen uit de buurt rond Sint-Gorik, de Grote Markt en de Anderlechtse Steenweg aan de cholera. Jules Anspach, een protestants vrijmetselaar en liberaal, wordt burgemeester van Brussel. Hij is 34. Hij wil een gezonde stad en die Zenne moet dan maar verdwijnen. De Belgian Public Works Company van twee Britse speculanten zou de Zenne onder de grond stoppen. Ze ging failliet. De stad moest het reusachtige karwei overnemen. Ze trok een spoor van verwoesting door haar hart. Hier zouden de rechte centrale lanen komen naar Parijs-model. Meer dan 1000 huizen moesten weg. Voortaan is de Zenne ondergronds en onzichtbaar. Er zijn twee kokers van steen en cement voor riool en rivier. 2,5 meter hoge pijlers scheiden de kokers van elkaar. Luiken moeten riool en rivier uit elkaar houden. Ze zijn zelden dicht. Iedere kluit aarde werd door spierkracht van arbeiders weggespit. 100 miljoen bakstenen werden gemetseld en ze houden het nog steeds. Brussel was zijn dierbare Zenne voor altijd kwijt. Langs de 28 meter brede en 3700 meter lange lanen komt op de plaats van de oude botermarkt een nieuwe beurs. Bombastisch, stil Napoleon III, een afkooksel van de Parijse opera. Anspach wordt bespot en besmeurd door katholieken, radicale liberalen en flaminganten. Het was te duur, het was te groot, die Britten waren bedriegers en hij smeet arme luizen uit hun huizen. Dat laatste was waar. Ze zochten andere krotten, geen kilometer verderop. Prestigieuze gevels moesten al die armoede dan nog verbergen. Maar de Zenne was getemd en Anspach had zijn petit Paris. De mooiste lanen moesten het worden, de lanen van een echte hoofdstad. De Brusselaars moesten leren wonen in de luxe. Appartementen die de lanen sierden. Ze wilden het niet. Pas een eeuw later zouden ze iets zien in appartementen. Die waren dan wel veel soberder dan hun voorgangers. Is dit Parijs? Als je met je hoofd in je nek loopt en omhoog kijkt, lijkt het er echt wel op. Op ooghoogte is dit Brussel, België. Op de Galgenberg, op het dak van de Marolle, wordt de steenwaanzin de waanzinsteen. In 1862 keurde de regering een ontwerpgoed van de geniale Jozef Poulaert voor een nieuw gerechtshof zonder bestek. Het zou hen zuur opbreken. Het paleis heeft de Marolle verminkt. Het is de triomf van de heersende bovenstad op de zwakke, opstandige benedenstad. Maar de Marolle hebben trefzeker wraak genomen. Ze scholden terug. Het laatste wanhopige verweer van alle vernederden en verdrukten. Maar het paleis staat er. Het is de verpletterende justitia zelf. Op 3 november 1879 sterft Jozef Poulaert, krankzinnig en vereenzaamd.
Op 15 oktober 1883 wordt het justitiepaleis plechtig in gebruik genomen. Poulaert heeft nooit het voltooide gebouw gezien dat hem letterlijk gek heeft gemaakt. Nachtenlang tekende hij koortsig steeds andere plattegronden. Nooit is er een afgewerkt ontwerp geweest. Er is alleen dit alle maat en redelijkheid tartende paleis. Leopold II. Muziek is lawaai, schone kunsten zijn zonde van het geld. Eén kunst erkent hij, l'art du dehors. Het grote werk der lanen, parken en paleizen. Brussel haat hij, maar hij wil een hoofdstad hem, Leopold, waardig. Dus, van de stad naar Tervuren, het geliefde buiten van welhaast alle vorsten, trekt hij een waarlijk koninklijke laan, 57 meter breed, later openwaaierend tot 88 meter. In de moerassen van de wispelturige Woluwebeek worden aarde en water zorgvuldig gescheiden tot een ketting vijvers en een lieflijk heuvelend park zijn geschapen. Hier is het natuurlijke Brabantse paradijs tot kunstwerk geworden. Die grote romantische tuin is ontsproot aan het ingenieursbrein van Victor Besme. Leopold II zweert bij Besme's plan d'ensemble pour l'extension et l'embellissement de l'agglomération bruxelloise. Besme wil dat brede lanen lopen door een groene, harmonisch opgebouwde stad. Hier kunnen karossen op aparte rijstroken af- en aanrijden. Koninklijk efficiënt. Tervuren is Brussel niet, of toch? De Brusselse vorsten hielden allemaal van Tervuren. De hertogen van Brabant, keizer Karel, Alva, Albrecht en Isabella, Karel van Lorraine, de prins van Oranje en niet in het minst Leopold II. Hier laat hij het Congo-museum bouwen met zijn Versailliaanse tuin. Het behaagt de koning een wintertuin aan te leggen. Bomen uit gematigde klimaatzones zijn goed voor onderdanen. Leopold wil vochtige, exotische woekering, aangevoerd uit de halve wereld. Dit kristallen paleis, dat steunt op rank, kronkelend ijzer, is ontworpen door Alphonse Ballat. Ballat gebruikte de rijke 19e-eeuwse ervaring in gietijzeren gebinten en glazen stationsoverkappingen. Het is een reeks doorzichtige heuvels geworden. Glazen huizen, kapellen, paviljoenen. Een wonderlijke wandeling van 700 meter. Maar psychologisch veel langer door het gebruik van ruimtelijke illusies en verbijsterende plantengroei. Bij Leopolds dood was hier de mooiste verzameling camelia's, sinaasappelbomen en palmen ter wereld bij elkaar gebracht. De koninklijke serres zijn ragfijn en toch van gietijzer. Ze zijn gebouwd volgens de modernste, strengste technieken uit hun tijd. En zijn toch een uitbarsting van botanische genialiteit. Ze wijzen terug naar het klassicisme. Ze wijzen om zich heen naar fabrieken en stations. Ze wijzen vooruit naar de nieuwe kunst die precies in Brussel haar mooiste stenen kronkels ten toon zal spreiden. Ze zijn de 19e eeuw. Leopold is dol op het Verre Oosten. Onder zijn bewind werken Belgische bankiers en ingenieurs aan de eerste spoorweg door China. Leopold bestelt bij architect Marcel een Chinees paviljoen waarvan het houtwerk in Shanghai wordt bewerkt. Leopold wil eigenlijk een hele wijk met exotische gebouwen laten aanleggen. Het zijn er twee geworden. Op de wereldtentoonstelling in Parijs heeft hij een Japanse toren gezien die in zijn paleistuin moet passen. 40 meter hoog, geheel in hout uitgevoerd, prachtig, maar ontoegankelijk. Als België 50 jaar bestaat, verdient het een triomfboog, vindt Leopold. Er kwamen de musea op de Brusselse Saint-Quentinair, maar het zou nog eens 20 jaar langer duren eer een echte boog er staat, in 1897. Un respect filial pour tout ce qui peut être conservé de souvenir ancien. Dat sterk veronachtzaamde voorschrift komt van een Brusselse zilversmid. Het staat in een boek dat hij schreef over esthétique des villes en dat in heel Europa geciteerd werd. 18 jaar lang was de zilversmid burgemeester van Brussel. Hij hield van de zo geminachte achterlijke benedenstad. Was hij tegen de vooruitgang?
zeker niet. Een stad moet veranderen, vond hij. Maar hij koesterde une défiance extrême de toutes les solutions absolues. Een vrijmetselaar en liberaal was hij. Karel Buls voert het Nederlands in het stedelijk lager onderwijs. Hij laat tweetalige straatnaamborden aanbrengen. Hij wil tweetalige ambtenaren op het stadhuis. Buls is breeddenkend. Hij is vooruitstrevend. Hij wil het volk verheffen door onderwijs. En hij laat nieuwlichter Horta midden in de Marolle een schooltje bouwen voor de armste kinderen, in de puurste Art Nouveau-stijl. De nieuwe Belgische burgerij, vrijmoedig, prachtlievend, liberaal en Franstalig, woont graag in Brussel. Net even buiten de eigenlijke stad. In huizen, hotels, ontworpen volgens de middelpuntvliedende beginselen van een jeugdig moderne stijl. De vrijheid. Art Nouveau. Bleke verlokkingen zijn deze huizen, vreemd ingekleurd in vegetale vlammen. Te zoekend, te onvatbaar is de rust. De zucht van stervende prinsessen zijn bloemen in de tuin van slaap en schaduw. Melodieus zijn deze vrede, ijzeren planten. In deze hovingen van de verveling, in deze bittere vertrekken, troont het boze prinsenkind al lang niet meer. De zomerregen zwijgt en in de slapeloze nachten kwijnen de sluiers van de troebele vergetelheid. In het blonde water van je lauwe ziel sneeuwt stilte paarse lelies van een verdorven, ijdel mededogen. Brussel, je bent al heel lang hoofdstad. Van Brabant, van de Bourgondiërs, van de 17 provinciën, van de zuidelijke Nederlanden, van het Verenigd Koninkrijk, van België, van Europa. Al eeuwen huizen hovelingen in je bovenstad. Alles wat macht heeft, wil in Brussel zijn. Ben je dan zo mooi, Brussel? Zo aantrekkelijk? Zo lief? Maar ze hebben je gezicht toch wreed verminkt, je dierbaarste woningen verwoest. Toch blijven ze komen, de machtigen. Ze komen allemaal op je af met zware stap en schendende gebaren. Uit het oosten komt ernstig de eredienst. Uit het westen komt het leger van het grote Atlantische verdrag. In Brussel heerst een ijzige vrede.
Dit wordt het laatste verhaal over het oprukken der stedelijke woestijnen. Het verhaal van de Noordwijk. Supermakelaars wilden een wereldhandelscentrum met 8 torens. Grootscheeps werd gesloopt, maar de crisis trof ook hen. Zoals Anspach 100 jaar eerder werden ook zij gestuit door geldgebrek. De bewoners van die gore, verkrotte Noordwijk hebben zich tot en met verzet tegen de afbraak. Als je het noodstation uitstapt, is de stad verdwenen tussen zinloze grasvelden. Maar er zijn tekenen van hoop. Steeds hardnekkiger verzetten de Brusselaars zich tegen de hoogmoed der kantoren. Steeds groter wordt hun aandacht en zorg voor wat nog kan worden gered. Er wordt zorgvuldig verbouwd, bescheiden bijgebouwd. In Brussel groeit eindelijk daadwerkelijke eerbied voor het geschonden erfgoed. Misschien omdat hier meer dan elders werd verwoest. Brussel, technologiestad. Sinds de wereldtentoonstelling van 1958 is de ontwakende, inmiddels onstuitbare technologische omwenteling vereeuwigd in Brussels allervreemdste bouwwerk, het atomium. Het is metaal geworden wetenschap. In Brussel is met de Zenne ook de industrie verdwenen. De oude zocht stroomopwaarts de waterkracht, de nieuwe zocht een andere bedding en kwam terecht in een technologisch industriepark rond Everen, waar grote en veelal multinationale ondernemingen Brussels ligging waarderen, beschut door de NAVO en vlakbij de internationale luchthaven. Brussel en de wetenschap. Al in 1834 stichtte Theodor Verhagen met steun van de vrijmetselarij de Université Libre de Bruxelles. In 1969 kwam daarbij de onafhankelijke Vrije Universiteit van Brussel. Scientia Vincere Tenebras staat in het vaandel. Een bolwerk van vrij onderzoek in een stad van vrije, verdraagzame mensen. Brussel heeft een eeuwenoude traditie van verdraagzaamheid, van leven en laten leven. Wie niet van Brussel houdt, noemt dat onverschilligheid. Mensen van overal kwamen er altijd schuilen. Karl Marx, Victor Hugo, Montatouli. Schrik niet als je naar Brussel komt. Er is waanzinnig huis gehouden in deze stad, maar de schare aanhangers van de wijze Karel Buls groeit gestaag. Het gewone leven is hier en het glinsterende leven van een hoofdstad. Voor geen geld wil ik in Brussel wonen. Het is een bekende slagzin. 1 miljoen mensen wonen toch in Brussel. En raar is dat, ze houden van een stad. Waarom ook niet? Kijk maar eens hoeveel lieden hier komen kopen, kijken, kuieren, koffie drinken. Vaak zul je erg boos maken, maar die boosheid is dan altijd de moeite waard. Ze geldt een moeilijke, miskende stad die wat verlegen is, maar zeker vriendelijk. Vriendelijk voor de doodgewone, maar ook voor de kleine waanzin van wie uit de band springt. Dat is de gave van de grote stad. Haar anonimiteit is haar warmte.